Zo, deze jongen gaat straks eens even lekker zijn boenader fatsoeneren. Ik vind dat altijd zo fijn. Lekker zo. Sjoep. Sjoep. Met dat scheermes langs mijn flamoes. Even zorgen dat hij weer helemaal proper bij staat voor de volgende lading. Ik voel me nog altijd net een prinses. Maar oh hé, pas op hè. Dat je altijd rondom de kut scheert. Nooit eroverheen. Nee. Want dan zou het zomaar eens kunnen gebeuren dat je blijft hangen. En heel je kut aan gort trekt. En daar zit je echt niet op te wachten. Dan ben je helemaal vergeten dat je in je kutdip hebt gesneden. Dan trek je je onderbroekje naar beneden. En dan zie je één grote klierbol. Nou ja, en dan? En dan denk je bij jezelf. Oh-oh! Daar moet een tamponnetje in. Maar er hoeft helemaal geen tampon in. Nee! Want het zijn je kutlippen die aan het bloeden zijn. Niet de neukgod zelf. Nou ja, en dan? Dan heb je een tampon verspild. Of misschien wel twee. Maar erger nog, je kut is in de bar. Helemaal de weg kwijt. Ja, en dan wordt het nog wel lang wachten hoor. Op die prins, op dat witte paard. Dat kan ik je wel vertellen. Ja.